We zijn sprakeloos dat zoiets vreselijks heeft kunnen gebeuren. Mijn familie, maar ik denk alle in het land, leven van harte mee met de slachtoffers, met hun familie en vrienden, en met alle die door dit ongeluk diep geraakt zijn. Zometeen langs die lange oprijlaan zullen al mensen staan vanuit de dorpen. Oeh, en daar gaat een auto tegen het monument aan. Wat gebeurt daar nou toch? Dit is verschrikkelijk. Er liggen mensen op de grond. En dit ziet er echt uit. Dit is in ieder geval absoluut niet gepland. Het koninklijke gezelschap is ook geschokt. Er lagen mensen op de grond. Met grote vaart. En de grote vraag is natuurlijk, is dit opzet of is dit een ongeluk? Richting Paleis Het Loo. Ze zijn nu bij de beroemde naald. Ja, ze gaan zo de hoek om, hè? Dan zijn ze bij het paleis. Ja, maar dit is toch wel... Oh, nee, er rijdt een auto dwars door. Dwars door de mensenmassa. Dit is serieus. Oh, dit is heel erg. Mensen worden geschept. Oh jongens, een auto rijdt dwars door de dranghekken. Er zijn mensen door de lucht gevlogen. Er zijn slachtoffers gevallen. Op het asfalt. Dit is een heel erg incident. Hoe kan dit in hemelsnaam gebeuren? Wij zijn allen diep geschokt door de afschuwelijke gebeurtenissen in Apeldoorn. Op een Koninginnedag die zo prachtig begon. Er zijn gewonden gevallen. Er zijn zwaar gewonden gevallen. En gevreesd moet worden voor ergere berichten. Wij leven zeer mee met de gewonden, met de betrokkenen, met de familieleden. Later vanmiddag zal de burgemeester van Apeldoorn een persconferentie geven waarin hij zal stilstaan bij de trieste gebeurtenissen. Ik heb inmiddels ook met Haar Majesteit de Koningin gesproken. Wij leven zeer met haar en de leden van de koninklijke familie mee. Het is een trieste dag, een Koninginnedag, dat eigenlijk het feest zou moeten zijn van de verbinding van mensen. Wat begonnen is als een prachtige dag is geëindigd in een vreselijk drama, wat ons allen heel diep heeft geschokt. De mensen die er dichtbij hebben gestaan, die het hebben zien gebeuren op televisie, alle die het meebeleefd hebben, zullen met verbijstering en ongeloof gekeken hebben. We zijn sprakeloos dat zoiets vreselijks heeft kunnen gebeuren. Mijn familie, maar ik denk alle in het land, leven van harte mee met de slachtoffers, met hun familie en vrienden en met alle die door dit ongeluk diep geraakt zijn. Seem to heal this pain.